We zijn hier in de gemeente Tietjerkstra-deel in Jestermar. Tussen de Mar en de Leien, ten eerste van de Burgermar, Jestermar. En ik ga jij dat ze hier een beetje eigen wiers binnen. Dus ik denk dat ik me hier wat thuis viel. Wiebe Posma is oud-squalmaster. Ik denk dat jou me wel wat vertellen kan hoe Jestermar. Grif kan ik wel wat vertellen hoe Jestermar. We staan hier bij een tafel. We zijn nog net eens begonnen. Wil je nog wel zitten? We hoeven net te zitten, maar ik kan best even zitten gaan. Ja, vertel. Op een stoel van Jelle Hoentje, waar is dat? Jelle Hoentje, dat wie een Jestermadder. En die had zijn naam dus gekregen omdat er geregeld maar zijn hoentjeonderwijs weer. Binamen. Binamen. En binamen met Samuel Rodam Jaarsma, de volksverhalenverteller. En die had dus al die binamen samelen. Is dit een soort van de stamtafel van het dorp? Nou, zij is het wel de bedoeling. Zij er wel makken. Maar hebben ik beroep toch mensen die hier op een fietsdel komen en even zitten gaan met een bakje koffie. Nergens net om, maar ik vind dat deze broekophouder wel wat eigenwiers uit de eigen shirt. Ben je hem eigenwiers? Ja, we zijn hartstikke eigenwies. Ja? Ja, en waarvoor nemen we dat aan? Nou, de initiatieven die hier in het dorp naar voren te komen en ter uitviering komen. En dat kan net eigenlijk zeggen. We hebben, wat had ik de mentaliteit van af een goed plan hebben, dat zetten we erop. Maar deze maat de broek ophouden, wie het hier heel eren? Ja, het was een jaarmoedige tijd na de verveerderij. Doe wie het een bloeiend dorp, maar toen waren het botte eren en toen moest je het eigen broek ophouden. En net vreeg je om help. Hè? Toen je de lotterij nog net west? Nee, maar dat is een verhaal apart. Maar de feitelijke beschutting van de biname broekophouding komt uit de zielerij. De lids hier doen een soort bochten en de skipper moest goed zicht hebben. En als aan de giek omheen ging, dan kwam er een broek in het zeil, die moest ophouden worden, want anders veerde de man de wal in. Dus eigenlijk het zeil even wat omheen drukken? Ja, die teer eruit halen en dan ging je de broek ophouden en zakdwaande kwam Jestermar ons in biname de broekophouders. Dus daar weer die hele drukke haatstritten van het dorp, naar het broezende hert. Ja. En toen weer hier een bregen het dorp uit. Ja, dan kon je dus vanuit de Bijmerstritten kon je zo rechtdoor de bregen oer naar Semar. Ja. En de rest van de wereld. Maar die bregen is nog een stukje opgeschoten. Die bregen leidt nu in een roenwei om Jestermar heen en er zijn 2 uitslagen die tagon jouw het dorp. En dit is nog een oorteken. En dit is een oorteken, dit is een kunstwerk van Frans Ram als oorteken onder de aardbregen. De bogen die het op de aardbregen ziet, met een verlichtingselement, een mooie lamp erbovenin. Ik vind dit wel echt een heel mooi pand. Het is een van de oudste panden van het dorp. Daaronder zie je het eerst, daar zie je een kroeg. En daarboven, daar weer een grote romte, de boppenzeel. En daar waren rjochtsprutsen. En daar zie je de zogenaamde vierschaar. Een groep van 4 rjochters die de lokale criminaliteit wat in de stak kan houden. Dus als het goed gaat, kun je beneden besoepen en als het net goed gaat, kun je echt beneden besoepen. Ja, zeker, correct. Goeie functie. Ja, nee, dat is een multifunctioneel gebouw. We exporteren hier een jachthaven met 224 listplakken. We hebben hier achter het bedrijf op de overkant hebben een chaletpark De Lids. En we hebben hier binnenstalling van boten en een boetenstalling van boten. Goedemorgen. Kom maar binnen. We zijn helemaal een rondje Friesland gedaan van Lauwerzoog naar Zwarte Haan, nu hier gefietst. En nu gaan we vanaf vandaag weer terug, die kant terug naar het zuiden. Ja, het is momenteel hartstikke druk.
Het is vooral met reparaties en onderhoud. De watersport is momenteel behoorlijk in trek. Dus ja, we hebben helemaal werk. Je hebt je winkels en tegen bij de markt, je kan je alle kanten uit. En het is gemoedelijk al hier. En de haven? De haven die is monsterachtig, ja. Heel mooi plak. De naam Douwe Anneke, dat is nog wel een speciaal. Ja, dat is heel speciaal. Dat bij de mijn man en zijn vrouw. Die meid ze er nou nog wat van. Hè? Geniet ervan. Ja, dat doe je, hè? Johan en Bodine die zoen op reis, maar ja, toen kwam corona. Maar dat betekent ook weer dat er naar je kansen kwam, want door corona kon ze dit hoeske van Beppe Betty keepje. Dat is wel heel bijzonder. In een uitdaging, hoe horen we oralmeter rond tussen elkaar in deze grote villa? Hoi! Ik ben heel doof. Ja, Hoi! kom in. Kom in. Leuk! Het is echt kruip door sluip door hier in het hoeske van Beppe Betty, hè? Het is lieds inderdaad. Maar wie steen je nou? Je hebt hier eigenlijk helemaal net te wezen. Hoe zit dat? Eigenlijk jaren we op dit moment in Mongolië te wezen. Maar we hadden 3 maanden in India west. En trots het coronavirus konden we net verder. We hadden een mooie landcruiser, die had mijn vriend helemaal ombouwd. En daarmee zijn we naar Mongolië toe. Maar goed, ja, we konden net verder. We kwamen met India en kregen nadat we thuis waren, kwamen we om wat te versterken. En aangezien we net verder reizen konden en wel belang hadden bij dit huis, hebben we besloten dat we dit een keepje wonen. En daarom zitten we hier op dit moment. Ik denk dat dat ook wel heel bijzonder voor Beppe is, dat het in de familie bleef. Ja, nee, zoals oma wie dat had eerst. Uiteindelijk wie ik de enige uit de familie die het hebben. En daarom hebben we eens toch wat te meer te kennen komen, zeg maar. Ja, we ben je eigenlijk zo voort inrekken met al haar spul die je nog stiet. We hingen alles voort al die voor onze reis, dus we hingen eigenlijk zelf niks meer. Dus eigenlijk Beppe is nog heel dichtbij. Viel dat ook apart? Met name in het begin viel dat heel apart. Want we zouden hier eerst een maand als tussenpauze broeken. En dan zouden we verder om op reis te gaan. En in die tijd kwamen ze allemaal toe Leiden, zeg maar. En dan zit het echt in haar spul. Als dat eentje van diezelf is het oors. Maar op dat moment, dan is het er niet meer. En dan is het in al haar spul om, zeg maar. Dat is wel een beetje bijzonder. Hoe belangrijk wie is Beppe voor die? Dat is een belangrijke Beppe voor ons alle jaar. Met name voor alle bijen. Ze is 6 bijen. En ze nam zelf ook altijd de vrouw van 6 miljoen. Dus dat was altijd een wederzijdse waardering, zeg maar. En voor u is, we hebben dicht in de buurt. Dus dat was altijd de eerste Beppe die ik nog hier in de buurt. Dus ja. Nou, wanneer Beppe hier met 6 ben, dat is wel heel iets. Ga je het helemaal oorzdwan? Nee, wie let het eigenlijk zoals het is. Er komt wel een modernisering omheen, maar voor de rest wie we wel wat minimalistisch instellen. Dus we zijn van hoe dat huis is en qua ruimte wat erin zit, kun je prima maar redden. En wie let het eigenlijk zoals het is. Dus als we over 2 jaar hier wegkomen, dan vinden we het eigenlijk nog zo waarom zo het Beppe het achterlitten had. Het bood eigenlijk in dezelfde staat. Het werd wel een beetje onze eigen stijl. Hè. We houden wel van iets strakker en moderner. Maar verder houden wij het eigenlijk zo. Het hoeft net te grut van ons. We houden van boetenwezen. We hadden keier in de tuin. We kunnen suppen naar de lijn. En dat is voor ons alles wat belangrijk is eigenlijk. Prachtig plakje dus. Ja, schitterend. En dit weer het van nou. Morgen ben ik in Langwaar, maar eerst nog een hele noffelijke joen. Want ik in Jestermaar is het simmer in Friesland.